Uw voorwerp van blijvende waarde is beschadigd? Margot van Os restaureert al 25 jaar gips, steengoed, aardewerk en porselein. Met liefde voor het origineel. Margot van Os is een gevestigde naam bij antiquairs, verzekeraars, particulieren, musea, veilinghuizen en expertisebureaus. Allemaal leunen ze op haar inzichten en echt vakmanschap. Margot van Os is lid van Restauratoren Nederland met klanten in binnen- en buitenland. Kijk op margotvanos.nl. Margot van Os Restoration. En dit is weer als nieuw.